Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over een nieuw controlesysteem. Dat is aangekondigd. Dat gebeurde gisteren in het Renaissance Hotel door de minister van Gezondheid, Javier Silvania. Hij kondigde aan, samen met inspecteur-generaal Servin Kelly, dat er een nieuwe aanpak zal worden geïntroduceerd in verband met controles op het gebied van hygiëne. Daarvoor waren vertegenwoordigers van onder meer winkels, restaurants, supermarkten en dergelijke bijeengeroepen. Instanties moeten gaan werken met kwaliteitsmanagers, zo legde de minister uit. Die zijn verantwoordelijk voor de hygiëne in de zaak en de houdbaarheid van producten. En die zijn ook het aanspreekpunt van de autoriteiten. Er komen geen nachtelijke controles meer waarbij zaken kunnen worden gesloten als de zaak vol zit met restaurantgasten. Maar daarentegen moet de kwaliteitsmanager op verzoek overdag ook de controleurs te woord kunnen staan. En alle zaken op Curaçao die met voedsel te maken hebben worden minstens 2 keer per jaar gecontroleerd en maximaal 4 keer per jaar. Veel voorkeursstemmen voor Ken Veel Kleinmoedig. De Curaçaose politicus van PvdA GroenLinks, die meedeed aan de Europese parlementsverkiezingen, heeft het goed gedaan op Curaçao en eigenlijk ook op de andere eilanden. Sowieso is de partij PvdA GroenLinks de grote winnaar geworden op Curaçao. Op het eiland konden mensen alleen per brief stemmen. In totaal zijn er 572 geldige stemmen uitgebracht. Daarvan gingen er 179 naar PvdA GroenLinks en daarvan ging 87 naar Kleinmoedig. Op Curaçao kreeg verder de VVD, de D66 en de PVV de meeste stemmen. Maar 12% is gaan stemmen op Bonaire. Op Bonaire zijn ook de resultaten van de Europese parlementsverkiezingen gepresenteerd. En daaruit kwam naar voren dat maar 12% van de mensen die kon gaan stemmen, daadwerkelijk een stem heeft uitgebracht. Dat heeft de waarnemend gezaghebber van Bonaire, Nolly Oliana, bekendgemaakt. Er hebben in totaal 1784 mensen gestemd. En de meeste stemmen gingen net als op Curaçao naar PvdA GroenLinks met heel veel voorkeurstemmen voor Ken Veel Kleinmoedig. Maar het feit dat maar 12% is gaan stemmen is wel zorgwekkend, aldus de autoriteiten. IPCO, werk maken van geschillenregeling, dat is een van de conclusies van het Interparlementair Koninkrijksoverleg dat gisteren in Den Haag is afgesloten. Tijdens deze presentatie van de afsprakenlijst is bekendgemaakt dat er een serieuze poging zal worden gedaan om tot een geschillenregeling te komen binnen het Koninkrijk. Dat moet nu gebeuren door een commissie van experts in te stellen. Al 10 jaar lang praten de 4 landen van het Koninkrijk over een regeling die kan worden gebruikt in het Koninkrijk om problemen op te lossen en waarbij niet altijd Nederland het laatste woord heeft. Om tot zo'n geschillenregeling te komen zijn nu concrete stappen aangekondigd. De voorzitter van het IPCO moet uiterlijk volgend jaar een bijeenkomst organiseren die uitsluitend gericht is op het onderwerp van dit zogenaamde democratisch tekort. Weer brons voor Bonifacia. De Curaçaose atleet Limarvin Bonifacia heeft gisteren brons veroverd op de 400 meter bij de Europese kampioenschappen atletiek in Rome. De 35-jarige Curaçaoenaars leek lange tijd tijdens de race niet bij de bovenste 3 te halen, maar hij kende een heel sterk slot. Hij kwam na een fraaie eindsprint in een tijd van 44,88 seconden over de finish en dat was zijn beste tijd van het seizoen. Afscheid van adjudant Toon Brood. Gisteren is afscheid genomen op marinekazerne Suffisant van adjudant Toon Brood. Die is op 31 mei in zijn huis aan de Rijgerweg doodgeschoten. De afscheid is met diep respect gebeurd, zo maakte de koninklijke marechaussee bekend. Ter nagedachtenis aan de 49-jarige Brood werd er op de kazerne een erehaag gevormd als eerbetoon. Hij wordt binnenkort naar Nederland overgebracht voor zijn uitvaart. In verband met de moord heeft een 25-jarige man zich afgelopen vrijdag gemeld bij de politie. Hij zit nog vast. En dan gaan we naar een auto die helemaal in vlammen is opgegaan. Gisteren in het gebied van Ronde Klip in de Kaya Nathan vloog de motor van een auto in brand. En er was eigenlijk niks meer aan te doen. De auto is helemaal uitgebrand. Maar tegelijkertijd sloegen die vlammen ook over naar een mondi. Of tenminste naar een uitgebreide tuin, om het maar zo te noemen.
waar de auto tot stand was gekomen. Dat leidde weer tot gevaar bij een huis dat daar dichtbij lag, maar de brandweer was op tijd. En de auto is geblust, maar daar bleef eigenlijk niks meer van over. En de Mondi is geblust en daardoor heeft het geen schade aangericht aan het huis. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met een bijzonder project van het Nederlandse Organisatie voor Wetenschappelijk Onderzoek, NWO. Het programma Caribisch Onderzoek van het ANWO ontwikkelt namelijk een kennisagenda met inwoners van het Caribisch deel van het Koninkrijk. Daarbij moet worden achterhaald wat de meest urgente maatschappelijke vragen zijn en hoe wetenschappelijk onderzoek kan bijdragen in een oplossing. In deze maand, juni en juli, organiseert de NWO publieksbijeenkomsten op alle 6 eilanden om na te gaan of de inhoud wordt herkend van deze kennisagenda. Die agenda is opgesteld op basis van uitgebreide enquêtes onder inwoners en onderzoekers, maar tijdens deze bijeenkomsten wil men daadwerkelijk met de bewoners praten. De onderzoekers van NWO zijn de komende periode steeds weer op een ander eiland. Ze beginnen op Aruba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, Curaçao van 15 tot 19 juli en uiteindelijk op Bonaire om met de bevolking over deze onderwerpen in gesprek te gaan. Dan gaan we naar Paul Stokkermans. Hij heeft een interessant artikel geschreven, de voormalige directeur van Camabi, over de hitte op Curaçao. Het is een onderwerp waar we het allemaal over hebben, maar er is sprake van toenemende hitte. En in het artikel maakt Stokkermans de vergelijking met een kikker. Als je een kikker in een bak met kokend water zet, springt hij er meteen uit. Zet je hem in een bak met koud water, maar ga je langzaam de temperatuur verhogen, dan springt hij er niet uit en kan hij uiteindelijk overlijden. Ik vroeg aan Paul Stokkermans, zijn wij op Curaçao, en zo voelt het soms wel, die kikker in dat steeds warmer wordende bak water? Kijk, wij zijn dus in de metafoor zeggen ze dus, ja, als je die kikker dan doet in een bak met koud water, maar je gaat het heel langzaam verwarmen, zal die kikker er niet meer uitspringen. Nee. Want de verwarming is zo geleidelijk, zo sluipend eigenlijk, een sluipend proces, dat je het feitelijk niet meer door hebt en begint te denken het hoort erbij, terwijl het er niet bij hoort. Nee. En het hele nadelige effecten heeft, maar je begint er zo aan gewend te raken dat je het bijna als normaal begint te beschouwen. En dat is heel verraderlijk, en met name ook voor de beleidsmakers, die zijn ook minder geneigd om acuut beleid te ontwikkelen hiervoor en de wetgever om wetgeving hiervoor te maken. Want ja, het gaat zo langzaam. Kijk, als er ergens een groot ongeluk of een ramp gebeurt, doe je meteen niets. Maar in dit geval is het zo langzaam het proces dat je geneigd bent om niks te doen. En wat moeten we doen? Wat kunnen we doen? We kunnen doen. Heel veel. We kunnen heel veel doen. Ja, er is een heel lijstje aan dingen die je kan doen. Om maar eens een paar te noemen, een greep te doen. Inheemse bomen planten. Heel belangrijk. Waarom? Bomen verdampen water. Daardoor is het onder bomen enkele graden koeler.
Ja. Plant die bomen dus, niet alleen natuurparken, daar zijn ze al, maar in de urbane omgeving. Maak kleine stadsparken. Ja. Doe minder asfalteren, betoneren in de urbane omgeving, want overdag absorbeert het beton en de asfalt alle hitte en 's nachts geeft hij dat weer af, tot er de nacht niet meer afkoelt. Maar dat zijn allemaal dingen, want u noemt nog meer punten. Hè? U Ja. noemt voor een goed functionerend dammenstelsel, Ja. mangroves aan de kust planten. Dat zijn Ja. allemaal zaken die beleid vragen om daadwerkelijk iets te doen aan die hitte. Maar is het besef er op Curaçao dat we een beleid moeten voeren tegen de hitte? Ik heb wel het gevoel dat het een beetje begint te komen. Vooral ook, ja, op dit moment is het zo warm geweest de afgelopen maanden, terwijl dit normaal temperaturen zijn die we pas in augustus, september hadden. Ja. Die hebben we nu al een hele tijd. Dus de mensen beginnen nu wel een beetje erover na te denken van, hé, wat gebeurt er hier? Dus ik heb wel het gevoel, maar het gebeurt ook onvoldoende. Kijk, er moet gewoon een klimaatdebat plaatsvinden. Maatschappij breed. En maatschappij breed, dat is dan ja, de NGO's, de overheid, het parlement, de regering, noem maar op. Van, we moeten iets doen, want anders gaat het gewoon fout. Stokkemans is momenteel gepensioneerd landbouwkundig ingenieur en zoals gezegd oud-directeur van Kamabi. Hij is ex-beleidsmedewerker van de toenmalige dienst Economische Zaken en hij is momenteel directeur van Scientegia Solutions. Dan gaan we naar Mexico, want daar zijn onlangs verkiezingen geweest. Er komt een nieuwe president, Claudia Sheinbaum. Zij wordt de eerste vrouwelijke president in Mexico. Maar haar benoeming heeft tot nogal wat reacties geleid in Mexico. En ze beloofde maandag, naar aanleiding hiervan, een brede consultatie over voorgestelde gerechtelijke hervormingen die het vertrouwen van investeerders hebben geschokt. De Mexicaanse aandelenmarkt en de valuta daalden namelijk na haar verkiezing flink uit angst dat een ruime meerderheid in het congres haar ideeën zou doorvoeren en op die manier schade zou aanbrengen aan het ondernemersklimaat in Mexico. Een van de voorgestelde hervormingen is dat rechters door middel van volksstemming worden gekozen. Nou, nu heeft Sheinbaum gezegd dat ze in ieder geval een brede consultatie zal houden over alle plannen en niks zal doen dat zeg maar nadelig zal zijn voor Mexico. Ze heeft ook een bezoek gebracht aan de vertrekkende president van Mexico, López Obrador. En daarmee heeft ze een basis proberen te leggen voor een goede basis als president. Want ze wordt pas over enkele maanden benoemd. En ze wil niet dat de mensen angstig zijn voor haar benoeming. We houden dat voor u in de gaten, net zoals het alle andere nieuws hier in de regio en op de eilanden. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.